Jong en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast is Jong Fenna Veenstra, ze is fractievoorzitter van de SP in Provinciale Staten. De Frieske SP had hem erbij deellezen matten. De provincie maakt het lien net oer onder de partij, maar on de mensen die het kinderen binnen. Het rekt de SP in het het. De opdracht van lenen is een principiële zaak. En hoe denkt de SP in Friesland eens oer de wisseling van de wacht? Partijleider Emiel Roemer is opvolger door Lilian Marijnissen. Fenna Veenstra, welkom in het Politbureau. Ja, Lilian Marijnissen voor Emiel Roemer. Ben je net helemaal klaar met die SP-maffia uit Os? Nee, zeker niet. Ik kijk er naar uit. Ik kijk er naar uit om samen met Lilian Marijnissen te werken. Maar zo'n maatpas in de Tweede Kamer, landelijk nog een onervaren beleid, dan toch al zijn functie. Ja, ze heeft wel heel veel ervaring bij zowel de vakbond als in de gemeenteraad. En ze heeft kwaliteiten. En dan is dat denk ik genoeg om partijleider te worden. Dus waar het opnemen met zijn oppositiekanonnen als Ascher en Klaver. Weet dat nog wat, maar die linkse geerwerking? Ja, zeker. Want wij hebben Lilian als kanon. En reken maar op dat dat een pittige tante is. Dus, ja, dan kijk ze. Die gaat met Klaver en met Ascher in debat en ze snoepen elkaar zitten nou. Dat is natuurlijk net de bedoeling. Nee, als je kijkt naar... er is een hoop te doen. We hebben een programma. En als je kijkt op inhoud, dan zijn Klaver en Ascher zijn de politieke vrienden, de linkse vrienden van Lilian. Dus, maar komt er uiteindelijk één linksblok? Is dat de SP op tafel? We hebben al een linksblok. We hebben al een samenwerking. In je partij? Ik denk eerst eens even kijken of je op inhoud kunt samenwerken. En de vorm, die komt dan vanzelf. Is Lilian Marijnissen de beste kandidaat? Hij heeft geen andere kandidaat of komt het ik mooi terug uit Jan? Nou, ik denk, als ik kijk naar... in Zuidwest-Friesland hebben we een voorzitter gehad. En dat was Tineke Mollema, de dochter van wethouder Mollema uit Bolsward. Zelf ben ik vroeger, toen ik klein was, of tiener was, door mijn moeder meegesleept naar allerlei demonstraties. Dus het is ook wat je thuis meekrijgt en hoe je gevormd wordt. Ik kan zeggen, de SP heeft meer smaken als alleen nog maar de familie Marijnissen. Misschien is dat juist wel goed van die familie. Want ze torst het ik als een soort erfenis mooi. Ja, ik denk dat ze ondanks haar vader en haar moeder, want ook haar moeder zat in de politiek, dat misschien wel ondanks die erfenis, dat ze toch nog heel ver geschopt heeft. En ze heeft in de gemeenteraad waar zij kandidaat was, heeft ze ook heel veel stemmen altijd gehad. Ze deed daar het hartstikke goed. Het is een talent. Als je ziet hoe speels ze soms ook kan debatteren. Ja, dan zou ik het zonde vinden, alleen vanwege een achternaam, om dat dan te laten liggen. Ze ongetwijfeld kwaliteiten hebben, maar het bleek natuurlijk wel zo dat links heel wat versplinter is in Nederland. En een jonge, ambitieuze en misschien kwalitatief wel hele goede partijonvierder, die maakt die versplintering net lietser. Nou ja, als je kijkt hoe we de laatste maanden elkaar gevonden hebben, Partij van de Arbeid, GroenLinks, maar ook Partij van de Dieren. We hebben nu ook weer een actie voor Stop Tien Handje en Doel. Dat doen we ook weer gezamenlijk. Dan denk ik dat we elkaar gevonden hebben, dat niet zo versplinterd is. Het is wel zo dat de kiezer ons nog moet vinden. Maar misschien juist omdat we nu met elkaar optrekken en een wat helderder, duidelijke boodschap hebben, dat mensen ook weer hoop krijgen en denken van, ja kijk, dat is toch een groep die gezamenlijke stem heeft. Dat is net slagen de oude tijd. Partij van de Arbeid heeft een historisch verlies, maar maak ik met het Tweede Kamerverkiezings. Toch profiteert de SP er net van. Dat wie wordt de eerste partij wij aan het denken. Ja, als de kiezers oerstappen. Ja. Had je dat teleursteld? Ja, dat vond ik wel jammer. Ja. En waar kwam dat terug? Ik denk dat in Nederland zien we echt een polarisatie. Het is wij tegen zij. En elke partij had wel een andere zij. Ja, dat SP komt maar natuurlijk om die polarisatie. Ja. En ik denk dat als we nou kijken van waar zit het verhaal, waar zitten de wij en de zij, ja, dan hebben we 90% die verdient ongeveer 1/3 van het vermogen hier in Nederland en 10% 2/3. Dus dat is ongelijk verdeeld. En de politiek die er nu zit, die
geeft ze ook nog cadeautjes, die 10%. Hè? Dat baat landelijk, zeg je al, maar je hebt denk dat Friesland nog en de gemeente hier. Ja. Wij krijgen de werindelingsverkiezing op 22 november. Snits, daar kom je bij. Daar is de partij te beginnen van treien naar Ien. Er ben maar een paar gemeenten waar je maar actief binnen, als het gaat op gemeentelijk niveau. Ja. SP krijgt je het echt voert aan de groen, maar dat verhaal. Ja, in Zuidwest-Friesland hebben we echt wat laten liggen. Daar hebben we echt wat laten liggen. Wat Je is de ziet ook misgang? dat de PvdA heeft daarvan geprofiteerd. Dus gelukkig zijn er nog linkse Zij stemmers. profiteren of je hebt net van Harden. Dat kan je het zeggen. Ja. Wat daar gebeurd is dat de opkomst was heel laag. En wat zegt me dat? Dat zegt me dat de SP-stemmers, dat we die niet aan ons hebben kunnen binden. Meestal zijn CDA-stemmers heel trouw. PvdA-stemmers net? Zijn ook trouw. SP-stemmers zijn niet zo trouw. Maar het is net alleen nog de trouwheid van stemmers natuurlijk. Ja, maar dat wilde ik dit uitleggen. We hebben een paar hele goede avonden gehad. We hebben een paar hele goede acties gehad. En een avond bijvoorbeeld over het Nationaal Zorgfonds, waar we ook allerlei thuiszorgmedewerkers hadden. En op die avond zeiden ze van er moet iets gebeuren. Nou, vervolgens komen wij met een plan, ook voor gemeentelijke thuiszorgorganisaties. Wat we niet gedaan hebben, is al die mensen weer even bellen en zeggen: we hebben een plan. Wat vinden jullie van het plan? Willen jullie samen met ons? Je ziet toch een partij van een stritter binnen, zo'n je het eigenlijk wel dwam had. Ja. Maar het is meer dan dat natuurlijk, want qua kader in Friesland, provincie zit je hem nou in een college, dat gaat dan goed met hem. Van de rest, in Ljouwert bijvoorbeeld, die de SP net is mij. En dat is eigenlijk wel beskamsem van de hoofdstad van Friesland, toch? Ja. Hij heeft een gebrek aan kader. En hoe komt dat? Nou, we hebben gebrek aan kader die blijft zitten, met name in Leeuwarden. Als je kijkt naar Dongradeel, dat is al jaren een klein clubje kader. Smallingeland is echt een stabiele club als het om kader gaat. In Zuidwest-Friesland lopen we ook al een poosje mee. Heerenveen is mooi opgebouwd. Daar staat een prachtig team klaar. In Leeuwarden lukt het niet. En ik denk dat het in Leeuwarden dat ze misschien te snel willen. En dat ze dan teleurgesteld worden omdat het niet snel genoeg gaat. Ja. Dus het heeft ook iets met het vinden van de goede mensen dus. Het vinden van de goede mensen. We zullen het heel tijd. Ja, maar even op salaris hebben. Jongeren betellen aan de provincie, rechtstreeks en net meer, het geld gaat net meer naar de partijkas. Daar ben je hem nogal lulko worden. Is het einde verhaal? Is het inderdaad nou zo dat je met geld net meer oermaken krijgt naar de partijkas? Ja, we hadden een sessie, dat is een overeenkomst. En dat hadden we al zolang we in de Staten waren. En die overeenkomst die gold dan dat het salaris dan overgemaakt werd aan de partij. Ja, dat is nou gebeurd. En per 1 januari houdt dat op. Ja, dan wordt het salaris naar de rekening van de statenleden gestuurd. Ja, Friesland had het ik zo, die doet het nog ik. Je vindt het zelf politieke pesterij van de demissionair minister Plasterk. Waarom? Het is toch heel zuiver dat je hem geld houdt dragen van SP, dat hij hem dat onderling regelt. Nou kijk, bijna elke partij, de meeste partijen die ik gesproken heb, die hebben een afdragsregeling. En ik zou het eigenlijk willen omdraaien. Eigenlijk vind ik dat iedere partij recht zou moeten hebben op zo'n sessie. Want het is nogal een gedoe. Het is nogal een gedoe om al die salarissen over te maken aan de partijleden. Dat partijleden dan weer moeten afdragen. Ja, maar dat is wel zuiver. Het rechter oordeelt, de minister heeft het nou zijn, de missionair. Maar zo gebeurt het dus. Er heeft één rechter geoordeeld, maar die heeft gezegd niet dat het niet mag. Ik zeg, het wel, je bent er nog heel dit net mee eens. Nee, we kunnen nog heel lang over erop praten. Ja. Dat zal verst in een moment wel eens gebeuren. Want we matten naar onze cartoonisten. Ik wil wel één ding er nog over zeggen. Heel kwad. En dat is dat voor ons is de afdragsregeling niet ten einde. Want wij maken gewoon nog het salaris over aan de Dus in die zin verhoren het nog eens niet. Dus dat hij nog zijn. Laten we toch eens even zien naar je cartoonist Gerkhoff van Beek. En hoe hij naar Venna Veenstra en de SP zucht. Ja, Gerkhoff van Beek, Venna Veenstra. Dank voor je komst en we willen graag dat je over zelf beschikbaar beloert van het Politbureau. Ik in de toekomst. Zeker. Oké, dank u wel.
En dat zag je deze aflevering van het Politbureau. We zijn er op 14 dagen weer. We gaan even maar Christreces. Dus op 8 januari, 2018, is dit programma er weer. Bedankt voor het zien. Van een hele mooie, jong.